Hallo allemaal en fijn dat jullie er zijn. Welkom bij onze kleine podcast. Ik ben blij dat je vandaag luistert. Ik ben Marcus. En ik ben Lotte. Vandaag praten we over routines die je kunnen helpen om je te ontwikkelen. Het gaat om kleine dingen in het dagelijks leven die je houvast geven. Juist in deze tijd voelen veel mensen zich onzeker of moe. De dag is vaak vol, ook het hoofd. Precies daar kunnen routines helpen. Ze geven structuur en rust. En ze kunnen je laten voelen, ik kan dit stap voor stap. Veel van onze luisteraars leren Nederlands en vragen hoe ze volhouden. Een eenvoudige routine helpt ook bij het leren van een taal. Bijvoorbeeld elke dag een paar minuten luisteren. Of elke ochtend een klein woord herhalen. We spreken vandaag bewust, langzaam en duidelijk. Zo kun je relaxed luisteren en tegelijk Nederlands leren. Lotte, waarom zijn routines belangrijk voor jou? Omdat ze mij zekerheid geven, ook als niet alles perfect gaat. Dat herken ik goed. Vroeger had ik bijna geen vaste gewoontes. Mijn dagen waren vaak druk en onrustig. Toen ben ik begonnen kleine routines op te bouwen. Niets groots, alleen kleine stapjes. Bijvoorbeeld, Elke ochtend drink ik een glas water en haal diep adem. dat klinkt simpel, maar het werkt. Ja, het helpt me rustig aan de dag te beginnen. Bij mij is het 's avonds. Ik leg mijn telefoon weg en lees een paar bladzijden. Dat is een mooie afsluiting van de dag. Precies, mijn lichaam merkt dan, nu mag ik ontspannen. Dat laat zien hoe belangrijk kleine routines kunnen zijn. Ze maken ons niet perfect, maar ze brengen ons verder. En het beste is, iedereen kan er vandaag mee beginnen. Zonder geld, zonder druk. We willen je vandaag aanmoedigen om je eigen routines te vinden. Iets dat bij jouw leven past. Misschien is het een rustige ochtend. Of een bewust moment in de avond. Schrijf ons gerust wat jou goed doet. We lezen jullie berichten graag, Nu willen we samen kijken naar de start van de dag. want daar begint vaak al hoe we ons voelen. Laten we dus zien hoe kleine routines in de ochtend kunnen helpen. Marcus, hoe begin jij vandaag je dag? Heel anders dan vroeger. En daar praten we nu over. Nu praten we over de ochtend. De ochtend bepaalt vaak hoe de hele dag voelt. Veel mensen springen uit bed en moeten meteen weg. Alles is snel, luid en stressvol. Ja, dat herken ik. Vroeger was mijn ochtend net zo. Ik stond op, pakte direct mijn telefoon en voelde me al moe voordat de dag echt begon. Op een moment zag ik dat dit mij niet helpt en ik wilde iets veranderen. Wat deed je toen anders? Ik begon heel klein. Nog in bed neem ik een korte pauze. Ik open langzaam mijn ogen en tel tot 5. Daarna zit ik rustig op de rand van het bed. De telefoon blijft liggen. Minstens 15 minuten. Dat helpt om wakker te worden zonder stress. Dat vind ik sterk. Ik doe iets vergelijkbaars met ademen. Ik adem diep in, denk 1, adem uit, denk 2 en tel tot 10. Het duurt 1 minuut en mijn lichaam wordt rustiger. Dat kunnen onze luisteraars makkelijk proberen. Je hebt niets nodig, alleen aandacht. Daarna drink ik warm water met citroen en schrijf 3 korte zinnen op. Geen grote gedachten, alleen kleine dingen zoals: ik kijk uit naar koffie. Dat is als een kleine dankbaarheidslijst. Bij mij is er het raammoment. Ik doe het raam open, adem frisse lucht in en kijk naar de lucht. Maakt niet uit of er zon of wolken zijn. Dat moment geeft mij het gevoel dat de dag open is. Dat klinkt heel rustig. Ik geloof dat zulke kleine rituelen veiligheid geven.
Mijn opa had ook vaste ochtendrituelen. Elke ochtend maakte hij hetzelfde ontbijt. Het was simpel, maar het gaf hem rust. Dat is precies het punt. Routines hoeven niet groot te zijn. Ik kies 's morgens maar 2 dingen: raam open en water drinken. Meer niet. Als dat lukt, voelt de ochtend al goed. Misschien vergeten we vaak deze kleine successen te zien. We doen iets goed, maar gaan meteen door. We zouden kort kunnen zeggen: goed gedaan. Precies. Lieve luisteraars, probeer dit morgen. Geef jezelf lof, ook voor kleine dingen. Dat maakt verschil. Schrijf ons graag of het jouw ochtend verandert. Tot slot nog iets. Ontbijt. Ik eet meestal iets eenvoudigs en kijk dan niet op mijn telefoon. Ik ben gewoon aanwezig. Bij mij is het vergelijkbaar. Voor mij is het belangrijk dat de ochtend rustig blijft. Minder taken, minder druk. En dat willen we vandaag meegeven. Word langzaam wakker, gebruik kleine rituelen en wees vriendelijk voor jezelf. Dat is de kern. Dat is haalbaar. Iedereen kan morgen beginnen. Absoluut. Veel mensen hebben eenvoudige routines die hen in het dagelijks leven helpen. In gesprekken met vrienden en collega's hoor ik vaak soortgelijke dingen, ook al verschillen de routines. Ja, bijvoorbeeld mijn buurvrouw Sanne. Ze neemt elke dag om 3 uur pauze en zet thee. Die tijd is alleen voor haar. Niemand mag haar storen en juist dat geeft haar rust. Mijn collega Pim vertelt vaak hoe belangrijk zijn vaste lunchpauze is. Hij zegt dat de dag erg lang voelt zonder die pauze. Met de pauze komt nieuwe energie. Zulke kleine grenzen zijn belangrijk. Veel mensen merken niet dat ze te veel plannen en dan snel opgeven. Een vriend van mij wilde elke dag gaan hardlopen. Hij begon met heel lange afstanden en was al snel uitgeput. Later paste hij het plan aan en liep slechts 5 minuten. Dat was genoeg om vol te houden. Mijn tante heeft daar een mooie zin voor. Ze zegt: simpel leven is tijd voelen. Daarmee bedoelt ze dat het niet om snelheid gaat, maar om aandacht. Dat beeld vind ik mooi. Mijn oma naaide elke avond een paar rijen aan een deken. Ze wist dat het lang zou duren, maar het herhalen maakte haar rustig. Veel mensen kennen zulke voorbeelden. Misschien een oma die elke zondag taart bakt, of een buurman die elke avond dezelfde wandeling maakt. Een trainer zei ooit tegen mij: de beweging die je graag doet, houdt je fit. Dat laat zien dat plezier een belangrijk deel van routines is. Een vriend van mij zegt bij het eten altijd: als je eet, eet dan alleen. Geen telefoon, geen afleiding. Zo wordt het moment helder. Misschien ontstaat rust wanneer we 1 ding onze volle aandacht geven. Ja, te veel dingen tegelijk maken ons vaak onrustig. En juist dan verliezen we onze routines. Minder tegelijk doen en vaker herhalen helpt veel mensen. Dat past goed bij wat wij hier delen. Precies. Dat sluit aan bij ons verhaal. Routines werken als ze simpel zijn en bij het leven passen. Dan voelen ze natuurlijk aan. We komen nu bij de kleine veranderingen die veel doen. Ja, soms is 1 kleine stap genoeg en voelt de dag nieuw. Ik begin met een verhaal uit mijn keuken. Oh, dat klinkt lekker, vertel. Vroeger zette ik koffie, zette het kopje op tafel en dronk het tussendoor. Op een dag hield ik het kopje met 2 handen vast en voelde bewust de eerste slok. Dat kostte misschien 20 seconden, maar de hele ochtend werd rustiger. Interessant, je veranderde alleen het tempo, niet de handeling. Precies, de routine bleef, maar de kwaliteit steeg.
Ik had een vergelijkbare ervaring met mijn weg naar het werk. Vertel, hoe zag die weg er eerst uit? Ik rende naar de trein, luisterde harde muziek, keek op mijn telefoon. Toen las ik een zin: loop langzaam als je haast hebt. Klinkt paradox, toch? Zeker, maar ik probeerde het. Ik vertrok 1 blok eerder, stopte de telefoon weg en luisterde alleen naar de stadsgeluiden. Op het station was ik niet later, maar wel veel rustiger. Dat laat zien dat tijdsgevoel en echte tijd vaak verschillen. Ja, innerlijke klok versus buitenwereld. Onze luisteraars vragen misschien hoe je zo'n verandering ziet. Goede vraag. Mijn tip? Kijk naar een stressmoment en draai aan een klein schroefje. Bijvoorbeeld geluid zachter, stap langzamer of blik omhoog. Precies. Zeg, had jij ook routines die je hebt losgelaten? Oh ja? Ik maakte elke week strenge to-do-lijsten. Ze hingen op de koelkast, vol hokjes. Klinkt georganiseerd, maar zwaar. Op een moment merkte ik dat de lijst me beschuldigde, niet motiveerde. Dus haalde ik hem weg. Nu kies ik 's avonds 3 taken, niet meer. En hoe voel je je? Lichter en toch productief omdat 3 duidelijke punten haalbaar zijn. Ik vind dat weglaten ook een vorm van routineverandering is. Absoluut. Heb jij iets weggelaten? Ja, ik keek 's avonds series tot laat. Nu zet ik om 10 uur een wekker. Helpt dat? Heel erg. Gaat de wekker, dan vraag ik: wil ik morgen moe zijn? Meestal druk ik stop en ga ik naar bed. Een innerlijke vraag. Slim. Dank je. Soms kijk ik verder, maar bewust, niet automatisch. Bewust is het sleutelwoord. Ja. Kleine wijziging. Een wekker in plaats van zelfverwijt. Dat vind ik mooi. Het doet me denken aan de zeeman met 3 zinnen. Klopt. We bouwen zachte grenzen, geen harde muren. Onze luisteraars kunnen nu denken: wat kan ik vandaag 2% beter doen? Mooie vraag. Misschien 1 glas water extra. Een diepe adem voor je een mail stuurt. Of 5 minuten eerder stoppen om rustig je jas aan te trekken. Kleine rituelen maken ruimte tussen taken. Marcus, merk je hoe we allebei glimlachen als we hierover praten? Ja, omdat de veranderingen haalbaar zijn en hoop geven. Dat motiveert ons zelf om aandachtig te blijven leven. Misschien voelen de luisteraars het ook, zelfs door hun koptelefoon. Ik hoop het. Probeer je een mini-verandering, deel die dan gerust. We verzamelen ideeën en geven ze terug in een latere aflevering. Voor we naar de avond gaan, heb jij nog een voorbeeld? Ja, een laatste klein verhaal. Ik zette mijn tandenborstel op een andere plek, wat meer naar rechts. Waarom? Gewoon om wakker te worden. Mijn hand moest een nieuwe weg nemen. Het maakte me bewust dat elke dag nieuw is. Zelfs in de badkamer kan nieuwsgierigheid ontstaan. Precies. Verandering hoeft niet groot te zijn, alleen voelbaar. Daarmee sluiten we het hoofdstuk van de kleine veranderingen. Ik ben benieuwd welke voorbeelden onze luisteraars gaan vinden. Nu komen we bij de avond, Marcus. De avond bepaalt vaak hoe goed we slapen. Klopt. Hoe ziet jouw normale einde van de dag eruit? Rond 9 dim ik het licht en zet zachte muziek op. Welke muziek luister je dan? Meestal rustige jazz of instrumentaal zonder woorden. Ik steek vaak een kleine lamp aan en lees 10 bladzijden. Lezen helpt het hoofd weg van schermen. Precies.
Daarna schrijf ik 2 korte gedachten in een notitieboek. Wat schrijf je op? Iets moois van de dag en 1 ding dat ik morgen loslaat. Dat klinkt bevrijdend. Ja, het bed voelt daarna lichter. Ik doe een kleine stretching voor rug en nek. Hoe lang rek jij je uit? Slechts 3 minuten, maar ze redden mijn slaap. Veel mensen denken dat een avondroutine lang moet zijn. Nee, kort en vriendelijk is vaak genoeg. Mijn vriendin Eva maakt elke avond een kop kruidenthee. Ik ken iemand die gewoon het raam opent en de maan zoekt. Dat vind ik poëtisch. Welke gewoonte heb jij 's avonds opgegeven? Vroeger checkte ik mail in bed. Nu blijft de telefoon buiten. Grote stap. Ja, de eerste week was lastig. Nu is het normaal. Ons brein houdt van herhaling. Dat helpt. Wat doe jij als je toch klaar wakker bent? Ik sta even op, drink water en lees een bundel gedichten. Lees je het gedicht hardop of alleen in gedachten? Ik fluister meestal. Dat kalmeert stem en geest. Ik neurie soms een slaaplied uit mijn jeugd. Welke melodie? Een oud volkslied, heel langzaam en met weinig woorden. Dat past mooi bij ons thema eenvoud. Dus geen telefoon? Precies. Het licht blijft warm. Het scherm blijft uit. Onze luisteraars kunnen veel kiezen. Thee, boek, maan, stretching. Belangrijk is dat het patroon prettig blijft. Geen nieuwe plicht. Precies. En je mag het aanpassen als het niet meer past. Misschien vragen we de luisteraars welke avondgewoonte zij waarderen. Schrijf ons, we verzamelen weer ideeën. Ik denk dat we veel rustige voorbeelden hebben genoemd. Ja, genoeg inspiratie voor vanavond. Dan kunnen we langzaam naar de samenvatting gaan. Een zacht lied of gedrukte woorden, ieder vindt zijn eigen avondafsluiting. Dus, Lotte, we hebben vandaag echt veel rustige ideeën gedeeld. Ja, Marcus, en elk idee voelde vriendelijk en licht. Ik vind het mooi dat simpele stappen vaak het meest werken. Precies, soms is 1 bewuste ademhaling al genoeg. Dat is een goede zin om af te ronden. Ik vind dat een heel mooie zin om af te sluiten. Zal ik kort samenvatten wat we hebben besproken? We spraken over rustig wakker worden, water drinken en het raam openen. We beschreven kleine pauzes in bed en bewust ademen. We vertelden hoe koffie en kaarsen de start mooier maken. Daarna kwamen stemmen van vrienden, collega's en familie. Ze lieten zien dat routine simpel en toch sterk kan zijn. We hoorden over de zeeman met 3 dagelijkse regels. We hoorden over thee om 3 uur en vaste lunchpauzes. Daarna kwamen onze eigen microveranderingen. We spraken over langzaam lopen in plaats van rennen naar de trein. We noemden de eerste aandachtige slok koffie. We legden uit waarom weglaten soms beter is dan toevoegen. We gaven voorbeelden zoals minder to-do-punten of een seriewekker. Tot slot keken we naar de avond. We toonden lampen, boeken, thee en kleine rikoefeningen. We herinnerden aan warme kleuren en zachte muziek. We lieten zien dat de telefoon buiten mag blijven. Onze hoofdboodschap is: kies simpele stappen en herhaal ze zacht. Let op plezier, niet alleen op discipline. Pas routines aan als je hart dat vraagt. Kleine patronen geven houvast, grote plannen vaak niet. Iedereen kan vandaag beginnen zonder moeite. 1 glas water, 1 diepe adem, 1 laatste gedicht. Zo bouwen kleine rituelen een rustig frame voor elke dag. Vergeet nooit, klein kan krachtig zijn. Begin en het pad verschijnt. We blijven nieuwsgierig en letten op kleine signalen. Dank je, Lotte. Dat vat onze reis vandaag mooi samen. Ik voel echt hoe rustig ik nu ben. Deze thema's werken omdat ze klein en toch waar zijn.
Ik hoop dat onze luisteraars dat ook voelen op dit moment. Je kunt meteen beginnen, misschien vanavond al in bed. Leg je telefoon weg en haal 3 diepe ademhalingen. Of open eens morgens het raam voordat je spreekt. Ik vind zulke gebaren echte cadeaus voor onszelf. Daarom hou ik van deze gesprekken met jou, Lotte. Ik leer elke keer een nieuw, zacht idee. En ik voel me verbonden met iedereen die luistert. Dank je, Marcus. Ook ik voel warmte na deze aflevering. Het is bijzonder hoe taal rust kan schenken. Vroeger dacht ik dat leren hard moest zijn. Nu weet ik dat leren zacht kan stromen. Onze kleine gemeenschap laat dat elke week zien. Ik wil iedereen horen en hun verhalen verzamelen. Ze geven ons frisse vragen en eerlijke antwoorden. Zo groeit het thema verder, al klinkt het eenvoudig. Misschien probeer ik morgenochtend jouw gele shirt om wakker te worden. Gewoon als teken dat een kleurwissel vreugde kan brengen. Dan schrijf ik je of het werkt. Ook jullie, lieve luisteraars, mogen gerust iets vertellen. Jullie woorden motiveren ons voor de komende gesprekken. Voor we echt afsluiten, nog een hartelijk dank aan jullie allemaal. Jullie maken deze podcast levend, alleen door te luisteren. We hopen dat jullie er ook bij zijn in de volgende aflevering. Breng dan weer je open hart en nieuwsgierigheid mee. Tot die tijd wensen we rustige ochtenden, heldere middagen en zachte avonden. Misschien vinden jullie zelfs een nieuw lievelingsmoment in de dag. Ik neem nu afscheid, blijf gezond en vriendelijk voor jezelf. Tot horens. Ik zal zo mijn raam openen en naar de wind luisteren. Misschien denken jullie dan aan ons gesprek van vandaag. Dat verbindt ons, ook als we elkaar niet zien.